voor nieuwe avonturen. Avonturen! Theater Terra brengt Kikker en zijn vriendjes naar het theater in een compleet nieuwe familiemusical. Appeltaart, altijd lekker als het regent. Elke taart van varkentje is toch lekker? Het is zwart en geel en roze. Joe! Avonturen gebeuren gewoon. Ja, maar je moet er wel wat voor doen, toch? Ja, als je zelf geen stap zet, dan gebeurt er toch ook niks? Kikker gaat samen met Rad op een avontuurlijke reis. En waar ga je dan naartoe? De wijde wereld in. De wijde wereld. Wauw. Niet naar beneden kijken. Niet naar beneden kijken. Dan begint het te regenen en moeten ze snel terug. Haas, ik ben weer terug. Oh, Rad en ik hebben zoveel meegemaakt. Het was één groot avontuur. Thuis blijkt een veel groter avontuur te wachten, want de huizen van Varkentje, Eend en Kikker zijn overstroomd. Wat? Er zit een gaatje in je muur! Oh nee, dat moeten we tegenhouden, want anders loopt de boel hieronder. Stop je vleugel erin. Omdat Kikker het beste kan zwemmen, gaat hij moedig hulp halen. Maak je maar geen zorgen, Eend. Ik ga ons redden. Hup, Kikker, zet hem op. Kom op, je kan het, Kikker! Want alles wat ik tegenkom, zie ik voor de eerste keer. Daarom geniet ik nog meer. Land is in! Kikker! Want alles wat ik tegenkom, zie ik voor de eerste keer. Daarom geniet ik nog meer, nog meer, nog meer, nog meer. Kikker en het avontuur van Theater Terra. Vanaf nu overal in het theater. Avontuur, ik ben er!